Maar luzen, ja. Luzen, dat is dan net normaal. Nou had ik de hele squale vrij aan maken. Alleen omdat er een paar leerlingen binnen die het haar zelfs net goed verzwargen. Eén daarvan is die dochter. Dat had mijn verzwarging niet te krijgen, meneer de Boer. Van smart hier krijg ik geen luzen meer. Nou, zit dat eens mij me inzet. Wat doe je? Hoe vaak was gestolen hier? Misschien komen ze wel van die. Waar ook weet. Soms kan je neer is of achter helje. Ik zal nu hier haast nog even checken litten. En voor jouw informatie, ik was gewoon hier zo'n 2 keer in de week. Just wel. Vierstentemin. Ik was je hier elke dag. Dat zit om eens op het flesje. Shampoo voor elke dag. Oh. Vertel, hoe ben je die eerste nacht in pension P&B? Slipt als een behaagding? Trek me de bek naar die. Kan net niet tegen je. God, wat heb ik mislept. Steeds van die vreemde loeren. Oh, dat bedoel spier vanzelf. Die smark het nogal. Hast al les van mij? Nou, daar leek ook heel een eer van. Wij lezen helemaal aan de andere kant van het huis. Nee, dat wil ik niet doen. Er leek ook niks van in Bobbe. Dat een snarkje van Pier, dat ken ik nog wel van de marinetijd. Dat weet je nooit weg. Nee, dit weer een orenloeren. Ik denk eerder, moezen of zo. Jasses. Nou, maar dat maar weer niet, hè? Nou, dat ga ik niet van merken. Nee, maar dat zou het niet. Dan merkt ze dan het eerst dat er een oorlog uitbreekt. Zijn leven maken ze toch 's nachts. Nee, vertel me wat. Ik heb wel hoor dat ik toch nog op volle zeewier en op volle toeren viel voor de wal heen. Ja, voor een Pier. Nee, dat was het hele verhaal, Max. Maar we halen heel wat door de jet, Oene. Nou ja, ik wil in alle gevallen dat wel graag dat je me even op onderzoek kunt gaan, want we maken je geen moes naar die brengen ziektes hoor. Dus, ziek. Ai, ai, kapitein. Ik verklaar je hierbij de jacht op alle ongedierte van Iepenaar. Echt super bedankt dat je luistert. Ik bedoel, anders had ik nu een spreekbeurt gehad en ik had natuurlijk niks voorbereid. Dus vette shit. Hé, waarom doe je die spreekbeurt net gewoon illusion? Wat een goed idee! Ja, man. Het is vol actueel. Oh ja, hey, ga jij dan als voorbeeld voor mij de klas door, hè? Kan iedereen even bij je in het haar kijken, vergrootglas erbij, petroleum erin, vuurtje erbij. Ja, doei. Nee, ik haal straks gewoon even van dat shampoo-spul en dan doe ik dat erin en dan is het zo weer weg. Zo slim is al hier, ik me net. Nou, ik krijg er een spontaan joek te pakken. Misschien een pik zit wel. Vind je dat nou zo gek, hè? Als jullie de hele tijd met elkaar hand in hand gaan lopen, dan Maar blijf maar lekker in bij mij uit de buurt, dames. Oh. Nee! Ja, ik moet even zeggen dat ik net volle bij in de buurt kom. Ik wil geen luzen hebben. Dat is aan jou zelfs, meneer de Boer. Maar ik kan je wel zeggen, ik heb een schofje biologie studeren. En mijn smar hier hebben luzen niet uit te steken. Het zit zelfs zo dat... Moment. Ja, Dijkstra. Nee, Pier. Hoe is het, jongen? Houtwierm? Kifkrobben? Is er wist van? Ik kom wel even del. Kwartierke, dan ben ik er. Jo, hoi. Just wel. Het komt vast al uit het akelige café wij. Dat is een sammelplak voor ongedierte. Ja, maar Elske die komt er toch ook wel, ouders? Nou, ligt het mij duidelijk. Meneer de Boer, zo praat dat ligt op een verkettering uit de skiernis. Houtwierm en luzen hebben helemaal niet mooi noord uit te steen. Zorg jij maar eens. En als je het net slim vindt, ik zal voort. Of ga je olie even dat ik nog een skofje om jou om heb? Nee, sorry. Hey, hi. Kan ik mij rieden? Want ik moet mijn hier uitpluizen. Gaan luzen. Had hij het ze echt? Ik heet al jet, ja. Ik ga me hier al even checken litten. Ik ga ze net. Mij misschien wel. Maar dan moet zelfs even naar huis gaan, want ik moet nooit pension staan. Dan gaan ze eerst een kiefkrop of zo wat. Wat? Kiefkrobben? Wat is dat? Vries van luzen? Dat is boktarmerijen. Wat moet jij daar dan? Ik ga doen dat soort zaken. Ik ga hier al wat doen hoor, nou. Nou, hoi, letter. Doei. Hey. Hoi. Hij had al een Schotse biologie studeert. Hé, is dat dan dat voor jou? Ik zou net hebben hoe kiefkrobben. Ja, of een houtwierm of luzen. Of gewoon hoe meneer de Boer. Alle keer ongedierte. Oh ja, nee, goed idee. Ik krijg er spontaan jeuk van. Wat nou?
Moes, zet hem voor je. Dan hebben we een eigen hond, Moes. Dat is hartstikke leuk. Ja, of een stukje appel. Nee, man. Die beesten brengen al je ziektes oer. Fred dat er een stroom treden. Voor hetzelfde als je naast een hele keten vol muizen. Wat jij nou heb je hem hier al luzen. Luizen? Muizen. Tje, daar zit er. Heb je hem net in squallen? Nee, want dankzij mij had de squallen vrij. Elske had luzen. Maar weet wij nou haast niet? Hé, ik is het dan al die spreekbeurt aan. Toch die spreekbeurt om moesten. Vet goed idee. Elske, 3 meter, alsjeblieft. Ja, ik wil heus wel bij tijd in de buurtje, hè. Maar als we die moes nou vangen en dan nemen we hem madelief. Ja, leuk. Kom maar, madelief. Poes, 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 poes. Oeh, poes, poes. Ja. Nou, ik mag nou niet hier uitpluizen, dus ik ga weer. Doei. Doei, madelief. Man, klanten dan. Nou, het is in die houtwierm. Dat ben je mooi kleer mooi. Nou dan. Wat doen we er, jongen? Dat mag zo bedroog komen. Die kunnen alles voor voorthellen. Kost de smaak geld, maar ons fretten die houtwierms alles op, hè? Hout pier, hè? Pier fret ik heel wat op, hè, jong? Ja, en nog wat. Handen omheen of ik zit. Niks diender. Hé, leid die op zouder. Toch stoot dat die in de boezem gaat. Geweldig, man. Hé, nou, dan gaan we ook nog bij mij vallen. Er zit ik nog een munitie bij. Hier, Ja, ik weet wel dat die houtpier mij aardig te pakken had. Oh. dat is gripje houtwierm. Dat is huismeid. Dat zit overal. Ja, vertel mij wat. Shit. Daar komt mijn eigen huismeid correct om. Houtpier, huismeid, wie hij ik van ongedierte hebben hier. En bedankt, horen. Ja. Maar dan stel je maar toch net op squallen wijzen. Hier is het nog net jet. Er zijn al lussen op squallen. Dus Elske die had zeker. Ik zou me hier maar even goed naast ook te hebben hier. Ja, misschien komt het wel bij die boy. Hé, pajasses. Wat hartstikke leuzenbaan, hè, jong. Ik zie die hier haast wel even naaien als ik ga nog wel zijn kaan. En wat eten we dadelijk? Huismeidje van mij. Nou, huismantje van mij. Ik zou het niet weten, want wij gaan de stad in. Je mag het zelfs maar uitzieken. Dat wordt weer houtfredden, Pier. Wat? Ik dacht het niet. Als die geen eten krijgen, ze hebben het zelf bij elkaar zitten. Henk, je hebt op jacht of net, man. Ja. Hallo, dat is Maar dat is allemaal net. Dat mooi net. Je wist mooi dat wel. Ik weet er alles van. Ik ga bij ook iets studeren. Ja, een blauw man die. Nou, zo lekker bij dat eindje, dat ik me net ontzeggen. Nee, wat dan? Dat die met de in de marine werd vaak of net horen. Wist er wel die in een keer Dat we daar toen het in bos in Indië. hier. Ja, dat we niet keer doen, maar... Ach, heren, nou komen de praatjes. Glitsen maar zwammen je. Dan mag men hier even naast zijn, want ik heb woeljokten. Zwammen, luzen, moezen, giftkrabben, houtwierm. Houtpier. De wereld vergeet je, help. Ja, maar wij gaan op jacht. Survival of the fittest. Oerlip je. Hé, ja, dat is een mooi filmpje. En dan hebben we bewijs van mijn huismeid. Ja, ik zal wel volgen, maar ik maak nou kranten van. Maar eerst bel ik een van de woorden. Hé, ik ga nog wel een moezenfoutje. Misschien kunnen we daar madelief nog wel mee vangen. Zo'n moezenfoutje van en dan is het door. Nee. Ojo! Hoppa, hier. Dat is een mooi kooitje. Ja, mooi kooiken. Ik zeg bellen. Magiel? Hey, Jorrit. Ja. Wat zo is het? Even. Prima. Ondaast. Wat ga je doen? Even wat film je. En de spreekbeurt aan. Nou, ik ben net zo moezelig. Beste. Ja, hoppa, het zit er. Heb jij al rijden en hart van de wiel? De grote bosmuis. Vroeger ook wel geelhalsbosmuis genoemd. Wat is dat? Ah! Hey! Hoi! Oh, Henk! Mijn Sjen! Ja, jongeman. Jij gaat mee met mijn spreekbeurt. Wat
is het Famke? Kun je dat nou zien? Maar de lief. Zitten, Jan! Kom! Ja. Man, wij gaan even naar de boswachter. Het lijkt het dus wel leuk om die even te interviewen. Zie ik je je maas maar op, oké? Dit is toch meer. Nee. Ja, nou, het beste. Voorzichtig, hè? Kalm hoor. Ja, en naar deze. Succes. Naar deze. En door die boswachter de groet. Wat doet het Staatsbosbeheer precies? Nou, de Staatsbosbeheer is de grootste natuurbeheerder van Nederland. Dus beheert de bosken, maar ik natuurterrein. En ik ben bijvoorbeeld boswachter in het bosk, maar ik op het Snitse Mar. Dus ik op het wetter. Vroeger heb ik altijd een boeten. Dan kwam ik maas, kwam ik op het werk en dan, dan kwam ik het rechts naar boeten. Dan ben ik de hele dag moederseel lenig in het veld. En dan kwam ik jongens thuis en dan moest ik zo weer een beetje wennen om mijn vrouw, want ik heb de hele dag eigenlijk niet mensen gezien. Dus zo je dat vroeger. En dat weer wel leuk, dat voelt leuker dan dit. Ik vond het hartstikke mooi. Ik mocht graag boeten aan het werk werden. Ja. En wat wij u een beetje afvroegen, dat we over dat jaaien. Maai dat samen? Nee, je moest niet samen jaaien, want dat zou ik wel wat wezen. Dus 15 miljoen mensen een geweer ons kaven komen en alle maar shitten. Nou, dan zou er net een hazen en net een kring meer overblijven. Je moest in elk geval 40 hectare grondgebied hebben om te jaaien. En dan moest je nog een jachtvergunning hebben en dan moest je eerst een examen verdwijnen. Is jaaien altijd nuttig of is het gewoon voor de fun? Nou, het kan soms nuttig wezen, hè, als een boer een heel soort oerlijst heeft van bepaalde soorten. Maar het meeste is toch benuttingsjacht, zouden we dat nemen. Hè? Op te eten. Om op te eten. Wij gaan nog een beetje een rare vraag. Ja. Had je misschien ook een derde ein? Een derde ein? Nou ja, dat zou ik misschien wel aankomen kunnen. Want ja? ik heb een vriend, die is jager en die heeft eerst al eens een sket. Dus ik denk wel dat ik daar aankomen kan. Maar wij die dan ha? Oh ja, wat wil je met die jongen dan? Ja, het zijn er nou al veel meer, wat is dit? Ja, het gilt dan ook al ik kregen. Hoezo? Oh, hij zei dat er een moes wie, dat er dan een hele protte wingen. Huh? Dus als het één moes jost, dan ben er eigenlijk een heel soort. Omdat één moes nooit alleenig is. Door. Een belangrijke soort is bijvoorbeeld een moes. Hè? Ja. Stel je voor dat er nog geen moesen in het bos geweest zijn. Dan zou er niks te fretten wezen voor de sperwer bijvoorbeeld. Of de roonzoelen. Of de booszoelen. Een moes is een hele belangrijke soort. Wat eten we? Er ook verschillende soorten beesten. Ja. En is er ook ongedierte? Ongedierte? Nou, ongedierte, ja, wat is ongedierte? Ongedierte is dus binnen beesten wat wij dus te volle lijsten hebben, dus dan nemen we dat ongedierte. Maar eigenlijk, ongedierte bestaat er niet. Ja, maar krifkjobben en luzen, dat is dan wel... Kropen, wat? Hoe je dat dan? Dat heb ik dan nooit. Houtweren, maar zo, als boktarten, ja. Bedoel je zo, ja. Nou, zodat is hier in het bos is dat geen ongedierte. Het zware trek voor dat derde hout, dat er opfretten wordt. Door de larven van die boktar. En die boktar is een keversoort, hè? Ik ben een heel soort van die boktarren. Ik geloof er hier in Nederland wel 90 verschillende soorten binnen. Een van de bekendste soorten, en die ik altijd neemt is de huisboktar. Nou, dat is dus de boktar die ik in de kerken zit. Nou, die hebben we al even net. Ja. En dan nemen we dat ik een ongedierte. Maar Joha, ik wat vertelt u over muizen krijgt. Ja. En ik ga een huismuis, maar lief. Ja. En die moet er nog ergens vrij zitten. En kind dat in het bos of kind er dan dieren? Nou, hij gaat dingen. Want dat beest dat is altijd een wend, dat is toch altijd een forst. En als je nog beesten houdt, je kiest hem net samen het bos niet zetten. Dat gebeurt wel. Er zijn wel mensen die hebben een kaninsie en dan denken ze, nou, we hebben net zoveel nog meer onder het kaninsie, dan zetten we boeten door. Want dan kunnen hem zelf mooi redden. Nou, ik dat beest dat redt het net.
Ah, jongen, wij mensen doen rekkers alleen maar hout weer. Bloed oksen. Let me maar een keer. Neem maar mooi. Nou, pak nou gewoon. We kiezen me bij de kop wel nog beter. God. Ja? Oh, god. Let's go. Ja, doe het Bedankt, heel vet. hè. Bedankt. Keer naast die binnen, ja? Daar komt ze straks. Kom. Oh, ik kan even mijn hout weer. Hey, helemaal niet scannen. Nee, het zit net op, nee. Let maar eens. Go! Ja, even daddy. Anders hebben we dat even vastleggen. Ik film me, hoor. Ja, shit. Shit. Ik wist wel dat er houteksters en houtsnippen en houdoven in. Maar houteigen die besteedt dan net. Ik hoop net dat de houten nog smaakt. Hey, familie van mij, hè? Hey, familie van mij. Heel, hè? Ja, zo nodig. Dat is nog een grapje. Ja, die heb ik al bij de boswachter wel hellen. Ik had het één keer gegooid hierin. Nee, wacht, oh. Nee, wacht. We nemen mij. Ik maak je hem kleer. Ze hebben echt even verrast. Door we krek om zelfs sketten. Ja. Kom, erop, Jen. Nou, nog een happy eind. Happy Hallo iedereen, fijn voor jullie aandacht. Ik ga vandaag een spreekbeurt houden en die ga ik doen over de muizen. Ik heb 4 muizen meegebracht en dat zijn huismuizen, dus daar ga ik iets over vertellen. De kenmerken van de huismuizen zijn dat ze een zachte, bruin-grijze vacht hebben op hun rug. Die iets... Ja? Ja, het is allemaal heel leuk, maar we weten al wel een beetje hoe zo'n muis eruit ziet. Kun je ook wat anders vertellen? Ik was nog niet klaar. Een volwassen huismus heeft een kop... Een volwassen huismuis heeft een koprondlengte van 72 tot 103 millimeter. En een staartlengte van 70 tot 95 millimeter. En een lichaamsgewicht van 12 tot 22 gram. Dat is heel licht. Vrouwtjes zijn meestal zwaarder dan mannetjes. Moet je draaien, staat leuk. Ik pak hem even, ja? Voorzichtig. Maar lief, nee, maar lief, echt wel. Maar lief. Nee, Doe dat niet, dat is maar lief. Pas nou op, dat is maar lief. Elske, eerst zwaar het je van luzen en dan ik nog van muzen. Michael van het kantoor. No, en doe ik maar rijden. Elske, dit is net de eerste keer. Ik had hier van de week al eerder te sprutsen. Is problemen dus? Maar Jaap zeker of net? Ja, hallo. Het weer maar een ongelukje hier. En er zijn echt maar fjouwe moezen, dus... Ik kan je dit wel vertellen dat we hier in no time een plaag gaan. Eerst de luzen en nou muzen. Dan was die skam je. Die luzen zijn al lang weer voort, hè? En waar zei dat ze bij mij wij komen? Echt, hè? Bewijs het eerst maar even. Echt nog een grote moeder. Hier is het laatste woord nog net hoe het zijn. De boer. De luzen shampoo, wat dan? Ja. Ja. Nou, doe even. Dus, Lucie shampoo? Ik moet even voort. Ho, eerst maar even excuses, denk ik. Want nevens mij had jou mij orroene weekend luzen doen. Mooi onderwerp voor in de squalkranten. Ja. Wacht, ho. Kunnen we dit net binnen de kamers horen? Ja, ik zit er even aan na denken. Alsjeblieft. Er valt wel wat te regelen. Ja, maar nou net, want nou wil ik je waai, want anders ga ik wel luzen. Doei! Lekker. Ja, je redt het dan, hè? De eind niet doen en Jaap en ik zelf sketten, hè? Oh, ik vind het zo geweldig, ik ken er net al uit. Dat je hem dit zelf skaten had en nou hieten we dat machinaal op. Mijn jagerke. We hadden er een heel even van rennen, man. Ja. Dan kan je nou in, hoor. Maar straks hebben we een in de bek. Kwak. Dit lijkt wel Peking eend. Nou, dat zou samen kennen, maar die kwijt al wat raar, net doen. Ja, ik word er net kwaakje, hè? Meesten, zo. Op uw nieuwe pensioen. Jo.